Zo'n ongeluk. Yes, man. Oorzaken die ja, maar ook wel. Ja. Nou, dat zie je al. Ja, dat kan ik wel. Nee, kijk, dan moet jij het aan. Nee, hoeft niet. Want dan gaat het helemaal nog. Want iemand is nee, dan gaan we geen verdedigen. Dan gaan we geen Ja, maar dat is niet. Ik wil dit alles en nu ook. Het is gewoon verdedigen. Misschien dat ze moeten stoppen. Ga jij maar lekker naar het rechter toe, dan ga jij van. Wat? Hier? Als ik nog even daar stond, dan was ik helemaal in het ziekenhuis. Nou, dan is met 2 dat je daarover Nee, maar dat komt. daar beginnen wij. Ja, dat nou, komt mevrouw, gaat u verder. Ik ga verder, maar je gaat niet heen.